Nou, goedemorgen allemaal. Wij gaan zometeen lekker aan het werk, jongens. Ik heb vandaag verschillende activiteiten op het programma staan. Ik zou graag willen dat Henk en Tjolling sprits gaan maken. Ik zou graag willen dat Ietje en Rink gevulde koeken gaan maken, samen met mij. En ik zou graag willen dat Jacob samen dumkes gaat maken met Jan-Pieter en Hanneke. Yummy, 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 I got love in my tummy and I feel like I'm loving you. Love you such a sweet thing, good enough to eat thing, and it's just what I'm gonna do. Ja, dit wordt de sprits. Dus draaien we nu over het trommelkoor. Het is een spuitswits door straks in een spuitzak. Nee, dan doe ik dit, dan weeg ik het recept uit en dan dat zoveel bloem en mol en dan moet er zoveel boter bij komen en aai en suiker en dat doen we dan hier trommelkoor. En dan ja dat moet en dan ik doe dat dan samen met Henk. En dan kip het op een plaat. Ja. En hoe wist u dit al hier? Heb ik al geleerd. En waar had hij dat leerd? Nou ja, Jelle hè. Ja? Nou, dan zei ik, dan kan Henk die kan misschien die bigrootjes er wel even op doen. Ja. Ik denk, ja, dat valt er haast al. Ze zijn wel heel geconcentreerd al hier. Ja, dat zijn topbakkers, hè. Dus dat hebben ze in een rit van de tijd hebben ze dat wel leerd. De bakkerij die bestaat nog ongeveer 13 hier. En we zijn al heel lang bezig. En ik ben super trots op ze. Dat zijn topbakkers. Kinda like sugar, kinda like spices, kinda like what you do. En ik geloof ook dat je hem ergens heel goed in bent. Dat klopt, in de gevulde koeken. Maar je had toch een prijs moeten voor wat oors? Ja, voor de speculaas zonder amandelschaafsel. Het beste van Friesland. Maar vertel ze mij nou dat die gevulde koeken nog beter binnen. Nee, daar heb ik een certificaat voor gehaald. Is die speculaas van hem, is die echt zo lekker? Iedereen koopt het. En ben je hem nou echt beroemd? Ja, het stond ook in de Ooststelling Werver en in de Leeuwarden Krant. Grote foto erbij. Ja, en nu zijn jullie hier. En wat bist er nou onder de dwang? Dumkes op Laarwijn. Vind ik echt heel leuk te doen. En voor de koeken ook. En speculaas ook. Hier is de oude knaps, die had mij altijd. Hier is de mooiste knapste man van de hele wereld. Jelle de Hier is Bakker. de knapste man van de hele wereld. Dat vind ik heel leuk uit te doen. En Jacob is de knapste man van hier is. Maar ik vind het toch wel knap, want er zijn een heel soort bakkers in Friesland. Ja, Maar Jim bent de beste. klopt. Dus wat is dan Jim geheim? Ja. Dat weet ik niet. Ba-da,